Adolf Eichmann, SS-officier en oorlogsmisdadiger, zat 2 jaar gevangen in Israël, de duur van het politieonderzoek en het proces tegen hem. In zijn gevangenismemoires die 40 jaar geheim zijn gehouden, schreef hij: "Datgene waar ik in geloofde, ligt begraven onder het puin. Ik zal verslag doen van de genocide op de Joden en er mijn bespiegelingen van toen en nu aan toevoegen. Ik heb niet alleen de executieplaatsen met eigen ogen aanschouwd, ik heb nog veel ergere dingen gezien. Het was de grootste en afschuwelijkste dodendans aller tijden. Ik was erbij en zal erover getuigen, bij wijze van waarschuwing." Onverwachte woorden van een overtuigde nazi. Had Eichmann zijn opvattingen sinds de oorlog herzien? Enige jaren eerder had hij als voortvluchtige in Argentinië de Nederlandse nazi-journalist Willem Sassen verteld: "Ostdistrict Lublin, Treblinka vraagteken. Ik zou mezelf verloochenen als ik zei dat we iets fout gedaan hadden. Ik heb nergens spijt van. Es war ein kleines Lager, wie die vernichtet haben, das weiß ich." Wat is waar en wat is niet waar? Wie was de echte Adolf Eichmann? We prepared a film, a documentary film. I prepared a film for 45 minutes to present to the court. Now, out of fairness to the defense, before we presented that in court, I wanted him and his lawyer to see that films. So we brought him into the courtroom and we showed him that film. And I knew the film, but I wanted to see how he reacted. He was completely impassive. The city of the living dead. Human beings reduced to worse degradation than the world has known, even in the darkest age. Sick and old persons and pregnant women went straight to the gas chamber. Everything at Auschwitz was done with hideous precision. Even the victim's shoes were heaped in storage sheds. Suddenly he spoke in a very excited manner to the warden. Yes, he said that he had been brought into the courtroom in his grey suit. And he had been promised that he would never be taken to the courtroom by other people who were present without wearing his blue suit. And they shouldn't promise him a thing like that if they can't keep that promise. And he had to protest vehemently about being brought into the courtroom in his gray suit. That it was troubled him, you know, when he saw these frightful pictures about the death camps. That was the only thing that disturbed him. Der Führer schreitet mit seinen Generälen die Front der Ehrenkompanie ab. In het voorjaar van 1940 boog het ene na het andere land voor de Duitse divisies. Frankrijk, Noorwegen, België, Nederland, Denemarken. Bij elke verovering kwamen er meer Joden onder nazi-gezag. En die zouden allemaal met Eichmann te maken krijgen. Eichmanns ster was reizende. In 1941 was hij hoofd geworden van de sectie 4B4, de Joodse afdeling van de Gestapo. In hetzelfde jaar was hij bevorderd tot Obersturmbahnführer, luitenant-kolonel. De Duitse troepen die de Sovjet-Unie binnentrokken, werden gevolgd door de Einsatzgroepen, 4 doodseskaders van de SS die onder het gezag van Heydrich stonden. Hun belangrijkste doelwit waren de Joden.
Tussen het voorjaar van 1941 en de herfst van 1942 schoten de Einsatzgroepen bijna 1,5 miljoen Joden dood. באותו יום ירו, הרגו בתוך העיירה 12,000 איש. שמו רחובות עירייה, הביאו את האנשים לשוק, סגרו את הארבע כניסות לתוך השוק וירו בכולם. ירו בתוך הזה. לכולם לעמוד על יד הקיר והתחיל לראות. והוריי שלי עמדו בחלון וראו את שיורים לי. אבל אני במתח הראשון של היריות נפלתי ועליי כל היתר. De herinneringen aan die tijd beslaan vele bladzijden in Eichmanns memoires. In de herfst van 1941 bevalen mijn meerdere mij om naar het kantoor van Heydrich te gaan. Die zei dat de Führer bevel had gegeven tot de fysieke vernietiging van de Joden. Ik moest eerst op me laten doordringen wat hij met fysieke vernietiging kon bedoelen. Het was iets nieuws en ongebruikelijks. Ik hoorde die uitdrukking voor het eerst en moest er even aan wennen. Hier nunmehr erfahren habe, dass sämtliche normalen Lösungsversuche gescheitert sind und dass man hier auf andere Lösungsversuche drängt. Deswegen sage ich auch, es war das hohe Jahr 1941 gewesen, wo ich erstmalig von einer solchen neuen Methode Kenntnis erhalten habe. Eichmann kreeg opdracht om naar het oosten af te reizen en toe te zien op het moorden. Hij moest Odilo Globocnik, politiechef in Lublin, opdragen om door te gaan met het doden van de Joden. Later was hij getuige van zijn eerste executie. De Joden, mannen, vrouwen en kinderen, kleedden zich voor zijn ogen uit en liepen een grote geul in. Het maakte veel indruk op me dat ze allemaal die kuil insprongen zonder zich te verzetten. Toen knalden de mannen van de sectie erop los met hun geweren en machinepistolen. Er waren ook kinderen bij. Een vrouw met een kind van 2 op haar arm smeekte om genade. Op dat moment wilde ik alleen maar zeggen: niet schieten, geef dat kind hier. Maar toen was het kind al geraakt. Ik stond er zo dichtbij dat ik later stukjes hersenweefsel op mijn lange leren jas bleek te hebben. Waarom bleef dat beeld me zo lang bij? Misschien omdat ik zelf kinderen had. Op de terugweg sprak ik geen woord. Ik dacht na. Tot dan toe had ik gerekend op een politieke oplossing. Nu moesten we op bevel van de Führer overgaan tot een fysieke oplossing. Maar we konden niet doorgaan met executies zoals ze in Minsk en Lublin waren voltrokken. Dan zouden onze mannen sadisten worden. We konden het Joodse probleem niet oplossen door een weerloze vrouw met een klein kind een kogel door de kop te schieten. He described how he had to watch that and how the bodies were covered with sand and then blood geysers spurted up. And he said, I almost fainted when I had to see that. All the physical part did not appeal to him. I didn't like to watch that. He was a typical sadist of the writing list. He liked to play cat and mouse with some of the victims.
voyar bediu, kayalo tu do, tu ya, hasta de amas de tu do, se ya, uy anda se ya rubi. Ah, za germani maelese. Una bali, na repetar ese año de ya rubi. Argot. Tego hasaf se es poize mashu bezuyavo mashu. אני זוכר אותה ככה, צעיר כזה, עם, ישב עם הכובע, עם, ה, עם הגולגולת הזו. כן. צעיר, רזה, זוכר את הפרצוף שלו. הוא מסתכל עליי, הוא אומר לי, אתה זה וזה, אני אומר לו, כן. אבל אצלי רשום שביום זה וזה ירו בך, הרגו אותך. על מי אתה עובד, הוא אומר לי. זאת אומרת, זה לא עובד. הוא מתחיל לשאול אותי על חיפה. In de zomer van 1941 begon Heydrich plannen te smeden voor de uitroeiing van de gehele Joodse bevolking van Europa. De locatie waar dit genocideplan ontvouwd zou worden, was ideaal. Een kleine luxe villa aan de Wannsee bij Berlijn, bij de SS in gebruik als weekendverblijf. Hier op deze vredige plek riep Heydrich op 20 januari 1942 de 15 nazi-kopstukken bijeen die van vitaal belang waren voor zijn plan. Er mocht niets uitlekken over deze vergadering. Het eigenlijke doel zou ter sprake komen. Eichmann was er vanaf het begin bij betrokken geweest en was er nu namens de Gestapo. Hij had ook de uitnodigingen verstuurd en eraan toegevoegd: op deze cruciale vergadering moeten we een gezamenlijk standpunt bereiken. Eichmann organiseerde de Wannsee Conference together with Heydrich. En ze decided that the time had come to inform all the various functionaries and the director generals of the various ministries of the final solution, that all the idea was to kill all Jews. And they, well, there was some trepidation before. They were fearful, Heydrich and Eichmann. I mean, some of these people were lawyers, some of these German officials in the various ministries, and they thought there might be some objection to this criminal scheme of murdering, of killing millions of people. Na een kort diner las Heydrich een door Eichmann geschreven toespraak voor. Daarin prees hij de Einsatzgroepen voor hun dodelijke werk in Rusland. Maar dat was toch een noodoplossing. In het vervolg zouden de nazi's de moord op alle Joden in Europa systematisch en methodisch aanpakken. De notulen vermelden het aantal Joden dat in elk land moest opgepakt worden. Meer dan 2 miljoen in het oostelijk deel van Polen. 330.000 in Engeland. 4.000 Joden in Ierland. En 5 miljoen in de Sovjet-Unie. Bij elkaar 11 miljoen Joden. En nu de belangrijkste vraag: had er iemand bezwaren? En dan kwam de evening en er there was no objection to the whole idea of the final solution in this sinister sense. So after the people had left, Eichmann and Heydrich sat before a log fire drank a brandy. That's what Eichmann said, because they were so delighted that everything had gone off so smoothly. De stemming was euforisch. In de afgelegen villa voelde iedereen zich vrij om openlijk en enthousiast te praten over moord en vernietiging. Tijdens een proces ontkende Eichmann zijn enthousiasme. Maar hij gaf wel toe dat er aan de Wannsee over moord was gepraat. Gebeten een glas cognac te drinken, of twee of drie. Zo kwam dat. Vielleicht erinnern zich wat man daar gesproken heeft. Daar zijn die verschillende tötungsmöglichkeiten besproken. Verschillende tötungsmöglichkeiten. Jawohl.
bedrog en moordplannen. Dat waren de pijlers waar de Wannsee-conferentie op rustte. Het beleid van geheimhouding en bedrog gold ook voor het ghetto van Theresienstadt, dat door Eichmanns organisatie werd bestuurd. Heydrich vroeg me hoe we Bohemen van de Joden konden zuiveren. Ik zei dat we een stad met veel land eromheen voor dit probleem beschikbaar moesten stellen. De stad Terezin werd voor dat doel ontruimd. Himmler liet Theresienstadt ombouwen tot een modelghetto dat ook aan buitenlanders kon worden getoond. De bewoners van het Tsjechische stadje moesten plaatsmaken voor de verwachte stroom van gedeporteerde Joden. Netrovian was toen 11. De kelder van zijn huis werd ingericht als synagoge. Eichmann leidde er journalisten en groepen buitenlanders rond om de moord op de Europese Joden te verdoezelen. In Theresienstadt kon men zien hoe het leven in de andere kampen geacht werd te zijn. In de paar brieven die uit Theresienstadt kwamen werd het kamp geprezen. Maar de werkelijkheid was heel anders. In de loop van 1942 kwamen er 16.000 mensen om door ziekte of honger. Haskenim metumiraf, kol boker avra agala, rak agala kaha, platforma im arba galgalim, shasfu et hametim mitoch habatim. Illusie en schijn hoorden hier bij het dagelijks leven. Om de gruwelen te verbloemen liet Himmler een film maken waarin het stadje overkwam als een toonbeeld van harmonie en geluk. Eichmann haalde Rode Kruisdelegaties naar het stadje om er goede sier mee te maken. En vlak voordat ze kwamen werd het hele ghetto overhoop gehaald. Eichmann had achrayi al ze של הביקורת של צלף האדום בזמנו שהגיע לטרזינשטאט ואנחנו כולנו עמדנו ושפשפנו את הבתים ואת הרחובות כדי שהצלף האדום יחשוב שהולך לנו כל כך טוב שפתקו פתאום גני ילדים וחילקו פרוסות לחם עם חמה. Miroslav Karni zag Eichmann tijdens een bezoek van het Rode Kruis aan Theresienstadt. Ve skutečnosti tam byl Eichmann, zástupci německého červeného kříže. A to byla taková jako prohlídka, která měla jako uklidnit, prostě posloužit jí propagandě. V oběd byl dva dny předtím dobrý a dva dny potom už ne tedy, ale prostě celá ta komedie toho Fršeneru. De mensen van het Rode Kruis gingen naar een voetbaltoernooi, kregen een bibliotheek te zien en woonden concerten bij. Maar na zo'n bezoek deed de werkelijkheid zich weer gelden. Iedereen die aan deze filmopname had meegewerkt, verdween naar het oosten om gedood te worden. Voorheen was Eichmann de expert geweest op het gebied van gedwongen emigratie. Nu werd hij de razzia-expert. Mensen die al jaren voor Eichmann werkten, zoals Dieter Wislitzeni, Theodor Dannecker en Alois Brunner, zwermden nu uit over Europa. Eichmann kreeg een omvangrijke tweeledige coördinerende taak. Zorgen dat de Joden bijeengebracht werden
en zorgen voor transport naar de plek waar ze ter dood werden gebracht. Het ministerie van Verkeer moest worden ingeschakeld, dienstregelingen geraadpleegd, verzamelpunten vastgelegd, treinen ingezet. Kavor kama yamin, anachnu mekablim hoda'a begeto, she'oto Adolf Eichmann omeit levaker begeto. Bijna een halve eeuw na zijn getuigenis tegen Eichmann kan Zeev Sapir zich zijn reis naar Auschwitz nog levendig voor de geest halen. Onder het toeziend oog van Eichmann zelf vertrok hij met zijn ouders naar de dodelijke bestemming, waar zijn ouders nooit van zijn teruggekeerd. Tavor Yom, via Adolf Eichmann. We rijden auto, nera chazak, roolaf, lavush, de mandei SS, Jerukim, we in to. קצינים. שאלה אחת עכשיו, שב בבקשה, בכל זאת. יותר נוח לי לעמוד. היינו כולנו כך במרכז בצורת חטא. והוא התחיל לנאום. אם לנאום, אני מוכרח לומר לכם ביידיש. ביידיש, יידיש כפי שאנחנו דיברנו. ידע את השפה יידיש על בוריה. ואמר, יהודים יקרים, אתם עכשיו הולכים למקום יפה מאוד, טוב מאוד. ילדיכם ילמדו בבתי ספר. אתם תעבדו במשך היום, בערב תחזרו. יהיה לכם נעים וטוב. אתם תחיו חיי משפחה טובים, נהדרים וטובים מאוד. אנחנו לא האמנו, לא האמנו, ככה. אבל אולי, אולי בכל זאת. אולי בכל זאת, ישנה הישועה. Eichmann was heel trots op zijn efficiënte systeem en vertelde dat in Argentinië ook tegen sassen. We gebruikten termen om de vernietiging te verhullen, zoals speciale behandeling, uitwijzing naar het oosten of de eindoplossing van het Joodse vraagstuk. Wat zou er gebeurd zijn als de mensen in de treinen hadden geweten hoe het met hen zou aflopen? Behalve de mensen op het eindstation kende niemand de ware betekenis van die termen. Ze gebruikten maar zelden het woord doden. Soms was Eichmann zelf aanwezig om toe te zien op het laden van de treinen. I remember a German officer standing at the railway station looking at the train. Only much later, during the trial, that I realized that that man was Eichmann. He looked at us, and there was a kind of not remorse, but regret. Only later did I understand that he was sorry. He was sorry that he couldn't do it again. And he wanted to continue, actually, to deport more and more and more and more. כעבור יום נפנה הוראה והלכנו לתחנת הרכבת. לתחנת הרכבת, שם הרגשנו מה הולך להיות. היינו 103 נפשות. היינו צפופים, צפיפות בלתי נסבלת. ילדים קטנים בוכים, צועקים, תינוקות. מאמא, וסר, וסר זה ביידיש מים. מאמא. אמא, מים. ואמא שרה להם, צועקת, שלוף מיין קינד, שם בני. ולא ידענו איפה אנחנו. לא ידענו. Eichmann deed er nogal luchtig over toen hij er met Sassen over sprak. De operatie werd wat betreft voorzieningen en transport uitgevoerd met Pruisische precisie. De Joden werden in dichte wagens vervoerd en altijd langs de snelste route. We moesten het materiaal immers in werkzame staat bij de kampen afleveren, niet ziek en uitgeput.
En de treinen hadden hun bestemmingen. Vernietigingskampen met inmiddels beruchte namen als Belzec, Chelmno, Sobibor, Treblinka, Majdanek. En het ergst van allemaal, Auschwitz-Birkenau. Higano, kavor, schlosha yamin. Higano la Auschwitz. Hirgashen reach. Reach kazen shel basar haruch. עמד שם רופא ורק בתנועת יד קטנה או ימינה או שמאלה הוריי הלכו ימינה לא הספקתי להיפרד מהם אני הלכתי שמאלה נפתחה דלת וראינו גופות ראיתי גופות ככה גופות אחת לשנייה והגופות היו צמודות זו לזו. ופתאום התחילו ככה להתהפך. אמרו לנו, אנחנו צריכים את הגופות האלה להוציא. לתוך בורות. היו שם בורות, הן אש. בבורות האלה גם שרפו שם גופות. Eichmanns bureau stuurde de Joden naar de kampen, bepaalde wat daar met hen gebeurde en administreerde de vernietiging. Het was dus logisch dat Eichmann zelf in Auschwitz ging kijken of alles goed verliep. In het voorjaar van 1942 kreeg ik opdracht om naar Auschwitz te gaan en te rapporteren over de methoden die de kampcommandant gebruikte voor de Joden. Heus, de commandant van Auschwitz, legde me uit dat hij ze doodde met cyanide. Ze gooiden bolletjes met dat gas in de cellen waar de Joden bijeengebracht waren. Eichmann zag het moorden, maar voelde zich er niet verantwoordelijk voor. Het ging hem om de details, niet om het totaalbeeld. Wat er precies zou gebeuren met een bepaald transport, of de getransporteerde mensen gedood zouden worden of in een concentratiekamp zouden blijven, was bij geen van de betrokken instanties tot in detail bekend. Zelf heb ik dus ook nooit iets geweten. In september 1942 was de oorlog 3 jaar gaande. Inmiddels werd de Endlösung steeds voortvarender aangepakt. Eichmann concentreerde zich nu op de grote transporten uit West-Europa. In elk Europees land dat onder ons gezag stond, moest een afgevaardigde van mijn bureau er samen met de plaatselijke functionarissen voor zorgen dat de Joden bijeengebracht en op transport gesteld werden. Ik stelde de dienstregelingen vast en de treinen reden. Maar in de loop der jaren deden zich veel complicaties voor. Eichmann verwachtte in Frankrijk weinig problemen, ten onrechte. Op bevel van Eichmann werden er duizenden Joden opgepakt. Hun eerste bestemming was het doorgangskamp Drancy, dat onder leiding stond van Eichmanns assistent Alois Brunner. De publieke opinie in Frankrijk dwong Eichmann tot omzichtigheid, maar hij kende geen mededogen. De eerste trein uit Frankrijk naar Auschwitz vertrok in maart 1942. Op een gegeven moment moest Eichmann beslissen over het lot van 4000 kinderen. Hij gaf het groene licht voor de kindertransporten. Hun bestemming? De vernietigingskampen. In zijn memoires schreef Eichmann: ik had indertijd zelf 3 kleine kinderen. Meer wil ik er op dit moment niet over zeggen.
last commander of the Auschwitz death camp, Rudolf Höss, he wrote amongst that sometimes they had to kill 1,000 children a day. And the children used to kneel down sometimes and ask to be saved. And when he had to push the children into the gas chambers, his knees were getting a bit wobbly sometimes. And then he adds, but I always felt ashamed afterwards about this weakness of mine after I talked to Obersturmbannführer Adolf Eichmann, because Eichmann explained to me that it's especially the children who have to be killed first, because he thinks this new reemergence of that race has to be prevented. In de zomer wilde Eichmann er nog eens 100.000 deporteren, maar de Fransen werkten niet mee. Toen er een half lege trein in Auschwitz aankwam, dreigde een boze Eichmann dat hij Frankrijk niet van zijn Joden zou zuiveren. Uit woede over de problemen met de deportaties ging Eichmann diverse malen naar Parijs. Het ging hem allemaal te langzaam. De aantallen waren veel te klein. In zijn gesprekken met Sasse hierover noemde hij zichzelf de meester. Zelfs als de meester maar 2 maal per jaar komt, krijgt hij allerlei smoezen te horen. De problemen worden sterk overdreven. Uiteindelijk moet je genoegen nemen met wat kruimels in plaats van een heel brood. Met enige moeite kregen we de deportaties op gang. Snel vertrokken er treinen vol Joden uit Frankrijk. Of ze nu bankdirecteur waren of krankzinnig, de mensen in die treinen betekenden niets voor me. Het hield me gewoon niet bezig. Ik was me ook in Tsofat, in Parijs. Ik had een raket bij de man. Ze hebben ook een rally afgevaard. Ik was een appel aan de pakket in Tsofat. Lekker Holland. לא הייתה בעיה כזאת, כי הוא אמר בעצמו, במשפט, בהולנד זה היה אין פרחת, היה יוצא מן הכלל כמה הרכבות נסעו. דוקטור יוזף מלקמן, geboren in Amsterdam, was erbij toen Eichmann op een vergadering met Joodse leiders een Jood voorstelde die in Praag met hem gewerkt had. Hij moest de Nederlandse Joden het Eichmann-systeem bijbrengen. Edelstein ba. מפראג ותפקידו היה ללמד את היהודים איך מקימים יודנראט ואיך צריכים לשתף פעולה עם הגרמנים ושאמר לנו שהגרמנים רוצים להרוג אותנו והוא התלונן שיהודי הולנד לא הבינו את חומרת המצב. In Nederland verliep de strijd om de Joden uiterst moeizaam. Ze maakten daar geen onderscheid tussen Nederlanders en Joden met een Nederlandse nationaliteit. Iemand was Nederlander of niet, zeiden ze. De Nederlandse Joden voelden zich veilig. Ze hadden eeuwenlang volledige vrijheid genoten en welvaart gekend. In 1941 had een poging om 400 Joden te arresteren geleid tot de februaristaking. Trams reden niet meer en in fabrieken, winkels en de haven lag het werk stil. Toen er duizenden Joden onderdoken, loofde Eichmann beloningen uit aan verklikkers. Voor Eichmann telde het individu net zozeer als de massa. Wat hem betreft zou er niemand aan zijn netten ontsnappen. Toen de Nederlandse regering een paar Joodse diamantairs wilde vrijstellen van deportatie, schreef Eichmann naar het hoofdkwartier: in dit vergevorderde stadium is het absurd dat andere instanties zorg dragen voor politie en veiligheid. Een poging van het Duitse ministerie van Buitenlandse Zaken om enkele Joden om bijzondere redenen te sparen, stuitte op principiële bezwaren van Eichmann. Sommige Joden ontkwamen, maar velen verdwenen via Westerbork naar de vernietigingskampen. Triest genoeg zou het percentage in de Holocaust omgekomen Joden in het tolerante Nederland het hoogst van Europa worden.
Van de 110.000 Joden die naar de kampen gestuurd waren, leefden er aan het eind van de oorlog nog maar 5.000. En dat kwam door de toewijding en inzet van Eichmanns medewerkers. Hamemunim Holland, hayu Ostrim, kamohu. Eichmann darash 40,000 Juden legeresh mi Holland, vehem ratzu lagia liyoter mi 50,000 ad sof hashana. ועל כן גם, איכמן אמר שבהולנד לא הייתה לו בעיות, ועל כן הרכבות נסעו זה היה יוצא מן הכלל. Misschien kreeg Eichmann het idee dat het een race tegen de klok was. In hevige sneeuwstormen vielen de Duitsers Stalingrad steeds opnieuw aan. Maar uiteindelijk werden ze met zware verliezen teruggedreven. Het was Eichmann duidelijk dat hij sneller moest gaan werken. Hij reisde naar Warschau om zelf het heft in handen te nemen. Begin 1943 had Eichmann al 400.000 Joden uit het ghetto van Warschau naar de vernietigingskampen gestuurd. In het ghetto bleven er nog 50.000 over. Elke week vertrokken er transporten van de Umschlagplaats, tegenover het hoofdkwartier van de Gestapo, naar Treblinka. Half april leidde de angst voor deportatie tot rebellie in het ghetto. Samu anashim beshayara, ikipuota, beshotrim yodim, beukrainim, begermanim, neshek, amachteret, nekneso leshayara kazot. ובדרך יצאו ופתחו באש נגד הגרמנים האלה וכל השיירה הזאת התפזרה ובאותו יום אני הייתי במקום הזה. Zo begon de opstand in het ghetto van Warschau. כשהמרד התחיל, הוא היה מרד עממי של עיר יהודית. In Berlijn werd Hitlers verjaardag, 19 april, gevierd met concerten en andere festiviteiten. Een opstand op Hitlers verjaardag kon niet getolereerd worden. Terwijl Hitler in de hoofdstad in het zonnetje werd gezet, trokken de Duitse strijdkrachten het ghetto van Warschau binnen. Ze stuitten op hevig verzet. Om elk huis en om elke straat werd verbeten gevochten. Na 3 weken van onophoudelijke gevechten zetten de Duitsers het ghetto in brand. Toen de vlammen zich verspreidden, sprongen de verzetstrijders uit de huizen of vluchtten naar het riool. In juni was de rust weergekeerd. Er waren ruim 1000 Duitsers gesneuveld. Eichmann moest de schade gaan opnemen. Ik kreeg de verzetshaarden te zien die pas na gerichte aanvallen onschadelijk waren gemaakt. Het waren zware gevechten geweest. Ik heb zelden zoveel verwoesting gezien. De opstand in het ghetto was een bittere les. Er zaten te veel mensen binnen die omheining bij elkaar.
In Hongarije leefden begin 1944 800 Duitse Joden een vrij rustig leven. De helft van hen woonde in Boedapest. Eichmann moest daar zelf heen om de laatste Joodse gemeenschap in Europa die nog ongemoeid was gelaten aan te pakken. In Argentinië vertelde hij aan Sassen: na jaren bureauwerk kreeg ik nu rechtstreeks met de praktijk te maken. Mijn chef zei dat ze mij, de meester zelf, stuurden om er zeker van te zijn dat de Joden niet in opstand zouden komen, zoals in Warschau. Eichmann had een speciale eenheid gevormd, het Eichmann Commando, die achter de Duitse divisies Hongarije introk. Hij koos domicilie in Hotel Majestic, waar hij uitkeek over Boedapest. Daar begon hij meteen met zijn voorbereidingen. De deportaties begonnen in mei. In juli waren er al meer dan 400.000 Joden, de helft van de Joodse bevolking van Hongarije, de meesten van buiten Boedapest, naar de gaskamers gestuurd. In Auschwitz klaagde kampcommandant Rudolf Heus dat hij geen raad wist met die enorme aantallen. Eichmann schreef: Heus vond het onbegrijpelijk dat ik helemaal geen rekening hield met hem en zijn personeel. Maar dat kon niet. Eichmann had zo hard gewerkt en het zo efficiënt aangepakt dat hij ineens volop vrije tijd had. In zijn gevangenismemoires schunt hij ons een onverwacht kijkje in zijn privéleven. De mensen zouden me nauwelijks geloven als ik zei dat ik in die laatste jaren nergens zoveel vrije tijd had gehad als tijdens die maanden in Boedapest. Privé hield ik me bezig met autosport en zeilen. Verder had ik veel vrienden en ook een rijpaard. De voormalige vertegenwoordiger in benzine uit Linz had nu een zeer chique auto, diverse maîtresses en alle geneugten van de grote stad. Eichmann leefde als een vorst. Hij at lekker, dronk veel en genoot van de luxe voorzieningen in zijn villa en in de wijk Rozenheuvel. Eichmann hayat tamid lor hayta lechiyuch velo yadata ma hu koshev zaya ben adam kilo peser. Zef Kanorek, een Jood, kookte elke dag voor Eichmann in Boedapest. Hij had blond haar en een vervalst persoonsbewijs van een niet-Joodse Hongaar. Hij was erbij toen Eichmann een jongen doodde in Hotel Majestic. Hotel Majestic zayash al Yehudi, agronom mefursam, kol haperot shegodlim beHungaria hayalo. Amru lanu sheyesh po pri afarsekim v'tapuchim sheze rotzim lishloach matana lehitler. Sheviu po yeladim Yehudim bishil lenakot et ha'asabim. Sheyatzu mi'hachatzer asu lehem chipus. ואצל הילד הזה מצאו איזה 14 או 12 אפרסקים. היה שם צעקות, ואנחנו מתקרבים לחדר אוכל שלהם להכניס את האוכל, ואיכמן מרים איזה בול עץ ונותן מכה על הגב של הילד. אנחנו לא ידענו שבגלל מה זה. הילד נפל ו... קיבל מכה ממדרגה ראשונה, מדרגה שנייה, פה בראש, נפתח לו המוח. ועל המקום מת. הפרסקים היו ירוקים, אי אפשר היה לאכול עוד, לא היה שווה שום דבר.
Terwijl Eichmann zich vermaakte in Boedapest, stokte de Duitse oorlogsmachine. De geallieerden waren in Normandië geland en rukten in heel Frankrijk op. Aan het oostfront voerden de Russen de druk steeds verder op. During the final stages of the war, when the German generals on the Eastern Front were clamoring for reinforcement and for ammunition, he by trickery managed to get priority for his death trains, although he knew he was actually sabotaging Germany's war effort. And he told some of his friends, he said, I know the war is lost, but I'm still going to win my war. Toen de spoorlijnen gebombardeerd waren, liet Eichmann de Joden te voet reizen. Mijn boodschap aan de geallieerden was: jullie hebben onze transportroutes geblokkeerd, maar wij gaan gewoon door. We vinden wel een geschikt alternatief. Ik was verantwoordelijk voor die voettocht, dat geef ik toe. Het bleek problematischer te zijn dan 100 of 500 treintransporten naar Auschwitz. En zo begonnen 50.000 Joden aan hun beruchte dodenmars van 200 kilometer naar de Oostenrijkse grens. Van de eerste groep kregen er 7.000 de kogel toen ze van uitputting bezweken en stierven er 1.000 de hongerdood. Nahezu zwei Monaten stehen die Verteidiger von Budapest von ihren Verbindungen abgeschnitten in heldenmütigem Kampf. Eichmanns verdere plannen werden gedwarsboomd door het Russische leger, dat zeer snel oprukte naar Budapest. Wo bolschewistische Panzer sich zeigen, nehmen deutsche und ungarische Flakbatterien sie unter Feuer. Toen Eichmanns wereld om hem heen instortte, verliet hij ijlings de hoofdstad. Ik vertrok de middag voor kerst om 3 uur uit Boedapest. De weg waarover mijn Mercedes naar het westen raasde lag al onder Russisch artillerievuur. Die weg was kort daarvoor nog versperd door een grote stroom vluchtelingen op weg naar Wenen. Maar nu was het er volkomen uitgestorven. Toen Eichmann terugkeerde in Berlijn, lag de stad in puin en had hij niet meer dezelfde status. In zijn eigen kantoor werd hij gemeden. Daarvoor voelden ze al dat Eichmann na de capitulatie als kopstuk zou gelden. Zijn kameraden gingen hem behandelen als een melaatse. Hoewel Eichmann alle schuld ontkende, begon hij de bewijzen van zijn daden te vernietigen. Het grootste deel van zijn archief liet hij verbranden. De Berlijners die Hitler eerst hadden toegejuicht, verbranden nu zijn foto. Eichmanns mooie leventje was voorbij. Hij dook onder. Eindelijk was de oorlog afgelopen. De plaag die de wereld 12 jaar lang had geteisterd, was uitgeraasd en verslagen. Miljoenen mensen vierden feest, maar elders werd de schade opgenomen. Meer dan 55 miljoen doden, merendeels burgers. Onder hen bijna 6 miljoen Joden, omgekomen in de steden en in de ghetto's, in de bossen, de gaskamers en de kampen. En bovenal in Auschwitz. Dat waren de bittere vruchten van Eichmanns werk. En Eichmann leefde nog en werd gezocht. In zijn memoires blijft Eichmann tot het einde een veelgeprezen held.
Mijn directe meerdere, generaal Müller, zei tegen me: met 50 Eichmanns hadden we de oorlog gewonnen. Toen ik de noodzaak van een definitieve oplossing inzag, voerde ik die door met al het fanatisme dat mijn meerderen ongetwijfeld van me verwachten. Ik bleek de juiste man op de juiste plaats. Eichmann bekende geen schuld. Zelfs in de schaduw van de galg kende hij geen wroeging. Jawohl, weil ich einen Eidbruch als das schlimmste Verbrechen und Vergehen betrachte, dessen sich ein Mensch überhaupt schuldig werden kann. Pesha gadol yoter mirezach shel 6 million anashim ubetok ze 1.5 million iladim, nachon? Nein, das natürlich nicht, aber damit bin ich ja nicht befasst worden. Ich bin mit der Vernichtung nicht beschäftigt gewesen. Wäre ich mit der Vernichtung beauftragt worden, dann würde ich mich wahrscheinlich erschossen haben um jene Zeit. Denke ich. Dit was steeds de teneur van zijn verdediging en de rode draad van zijn gevangenismemoires. Maar toen Eichmann nog vrij was, vertelde hij een heel ander levensverhaal. Ik was altijd bezig om het vuur brandende te houden. Ik was niet simpelweg iemand die bevelen uitvoerde. Dan was ik een imbeciel geweest. Ik was een idealist. Aan het slot van zijn proces werd Eichmann geconfronteerd met de memoires die hij in Argentinië aan Sassen had gedicteerd. Dat was de eerste keer dat hij enige spijt betuigde, wellicht in de hoop om de beul te ontlopen. Goed, nachdem ik afgevorderd worden ben van u, heer president, hier een klare antwoord te geven, dan moet ik erklären dat ik deze moord, deze vernichting aan die Juden voor een der kapitaalsten verbrechen innerhalb der Menschheitsgeschichte betrachten. When he wrote his his memories, there of course he tried consistently to say, I was a minor officer, I was a small cog in a machine, I had to carry out orders, I never liked the killing of Jews, but I had no choice. On the other hand, when he spoke to Sassen, he, I imagine, said what he really felt. And amongst other things, Sassen asked him, tell me, Mr. Eichmann, do you ever feel sorry for what you have done? And he said, yes, I feel sorry for one thing, that I wasn't hard enough, that I wasn't tough enough, that I didn't fight these damn interventionists enough. And now you see the result, the creation of the State of Israel and the re-emergence of that race there. Na 14 weken van pleidooien en maanden van beraad werd Eichmann op 11 december 1961 ter dood veroordeeld. In de maanden voor zijn hoger beroep schreef Eichmann eindelijk zijn memoires in de hoop zijn imago op te poetsen. Zijn beroep bij het Hoge Rechtshof werd verworpen. En op 31 mei 1962 hoorde hij dat de president van Israël het gratieverzoek van zijn vrouw had afgewezen. Eichmann vroeg om een fles rode wijn. Hij weigerde geestelijke bijstand en verzoening met het geloof. In de executieruimte toonde hij nog steeds geen berouw en hij weigerde zich te laten blinddoeken. Eichmanns laatste woorden waren: ik moest gehoorzamen aan de regels van de oorlog en aan mijn vlag. Eichmann werd op 31 mei om middernacht
opgehangen in de Ramleh-gevangenis. In de vroege ochtend werd zijn lichaam gecremeerd en zijn as uitgestrooid over de Middellandse Zee. Dat was 25 jaar nadat Eichmann voor het eerst dezezelfde wateren had bevaren op zoek naar een definitieve oplossing.